الحمد لله الذي بيده تصريف الأحوال وتخفيف الأثقال، والصلاة والسلام على سيد الهادين إلى محاسن الأفعال وعلى آله وصحبه المضارئين له في الصفات والأعمال. سبحان الله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. سبحان الله. سبحان الله. آمنت بالله صدق الله العظيم. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سبحان الله. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Mijn zeer eervolle پیر طریقت رہبر شریعت سبحان الله. صاحب زادہ والا شان ولی عہد حضرت علامہ صاحب زادہ پیر سید محمد احسن شاہ شرافت قادری نوشاہی حافظہ اللہ تعالی. میں زیر ارفل علماء کرام سناخان مصطفیٰ خلفاء عظام and mein sehr ehrvolle Anwesenheit. Ik heb net voor u allen een ayat mubaraka uit ons heilige boek, de Koran Majid, Furqan Hamid, voorgedragen. Mogen Allah subhanahu wa ta'ala mij de kracht geven om hier iets over te vertellen. Mogen Allah subhanahu wa ta'ala ons allen op het rechte pad leiden. Hadrat Ibrahimi, ik dank imam Bilal sahib voor zijn prachtige woorden die hij voor mij heeft gedaan, waarvoor ik waarlijk niet geschikt ben. Zoals imam Bilal sahib al heeft gezegd, vind ik dat dit alles komt door de dua's van Huzur Qibla Alam Pir Sahib, door de dua's van mijn ouders, door de dua's van alle satis die voor mij hebben verricht. En zonder twijfel, Qibla Shah Sahib heeft mij in deze 9 jaren heel erg gesteund. En ik sta hier voor u te spreken, dat is door zijn steun. En ik weet dat ik een dag, de steun die Qibla Shah mij 1 dag heeft gegeven, kan ik mijn hele leven niet compleet maken. Kan ik hem nooit terugbetalen. Dit is allemaal door het toedoen van Qibla Pir Sahib en Sahibzada Sahib en mijn ouders en iedereen die mij heeft gesteund en dua's heeft verricht. Narai Takbir. Narai Risalat. Qibla Sahibzada Sahib. Voor mij heeft hij 2 prachtige toespraken gehoord van Maulana Bilal Sahib en Maulana Umar Sahib. Die zijn hier aanwezig en er is nog een broertje van hun
Maulana Nasser Sahib, die zult u morgen inshallah ta'ala in Den Haag horen spreken. Inshallah. Die zijn daar op dit moment 4 jaar aan het studeren. En hun weten, Qibla Shah Sahib weet, wij weten, van de madrasa die Qibla Pir Sahib daar heeft verricht en op dit moment onder leiding van Qibla Shah Sahib is. De leerkrachten die daar op dit moment les aan het geven zijn helemaal niet beroemd. Die zijn niet beroemd. Maar de leerlingen van deze leerkrachten zijn beroemd. De leerkrachten zijn beroemd. En ik kan erop zweren, echt wallahi, er is op dit moment niemand in heel Pakistan die een aantal boeken les geeft, behalve in de madrasa van Huzur Qibla Pir Sahib. Deze 3 broers die weten dat ook. Qibla Pir Sahib weet dat ook. En dit is een madrasa die Qibla Pir Sahib met heel veel moeite heeft opgericht. En zoals Imam Bilal Sahib ook heeft gezegd, zodat hij ons jongens, vernederige jongens, geselecteerd heeft en daar heeft gestudeerd, zodat wij die islam kunnen opdoen, terugkomen en kunnen verspreiden voor iedereen. Wij horen ook het water doen van mogen Allah subhanahu wa ta'ala in het leven van deze 3 broers, in de amal van deze 3 broers, in het ilm van deze 3 broers, mogen Allah subhanahu wa ta'ala heel veel barakat geven. Hadrat Ikrami, de ayah Mubarakah die ik heb voorgedragen, daarin zegt Allah subhanahu wa ta'ala, zeg al dus, o Allah, bezitter van het koninkrijk, u geeft heerschappij aan wie u wilt, u neemt heerschappij af van wie u wilt, u verheft wie u wilt, u vernedert wie u wilt. Alleen in uw handen is al het goede. Waarlijk, u heeft de macht over alles. In deze ayah Mubarakah heeft Allah subhanahu wa ta'ala het over een akida. Een geloofsgedeelte, een geloofsovertuiging. En dat is dat heerschappij, koninkrijk, macht, land, status, respect, izzat, waqar, dit alles in de handen van Allah subhanahu wa ta'ala. Aan wie Allah subhanahu wa ta'ala land wil geven, geeft hij land. Aan wie Allah subhanahu wa ta'ala koninkrijk wil geven, geeft hij koninkrijk. Aan wie Allah subhanahu wa ta'ala heerschappij wil geven, geeft hij heerschappij. Aan wie Allah subhanahu wa ta'ala macht, status, izzat, waqar, respect wil geven, geeft Allah subhanahu wa ta'ala deze dingen. Van wie Allah subhanahu wa ta'ala koninkrijk wil afnemen, neemt hij koninkrijk af. Van wie Allah subhanahu wa ta'ala status wil afnemen, neemt hij status af. Van wie Allah subhanahu wa ta'ala land wil afnemen, neemt Allah subhanahu wa ta'ala land af. Dit is alles in de handen van Allah subhanahu wa ta'ala. Hadrat Ikrami, koninkrijk die Allah subhanahu wa ta'ala aan de mensen geeft, zijn 2 soorten. 2 soorten koninkrijk. De een kan Allah subhanahu wa ta'ala aan iedereen geven. Aan wie hij wil, op welke manier hij wil. Of deze persoon nou goed is of slecht, of moslim is of niet moslim. Dat maakt niet uit. Allah subhanahu wa ta'ala kan deze koninkrijk geven aan wie hij wil, hoe hij wil, op welke manier dan ook. En dat is de wereldse koninkrijk. Maar Hadrat Ikrami, er is nog een koninkrijk die Allah subhanahu wa ta'ala niet aan iedereen geeft. Nog een koninkrijk die Allah subhanahu wa ta'ala alleen aan speciale mensen geeft. Nog een koninkrijk die Allah subhanahu wa ta'ala alleen aan geselecteerde mensen geeft. En dat is de Rouhani Sadrat, de geestelijke koninkrijk. En één van deze geselecteerde, één van deze geestelijke die Allah subhanahu wa ta'ala heeft geselecteerd, is Sahib Urs, Sayyid Haji Muhammad al-Bashir Qadri rahmatullahi ta'ala alayhi. Hadrat Ikrami, Allah subhanahu wa ta'ala heeft Sayyid Haji Muhammad al-Bashir Qadri rahmatullahi ta'ala alayhi geselecteerd om een grote geestelijke koninkrijk te leiden. En voordat Sayyid Haji Muhammad al-Bashir Qadri rahmatullahi ta'ala alayhi op deze zahiri wereld kwam, werden er al voorspellingen gedaan. Voor zijn komst werden er al voorspellingen gedaan.
Zo zijn er een aantal ahadith Mubarak aanwezig die aanduiden op zijn komst. En vele grote awliya-ikram hebben voorspellingen gedaan van Sayyid Haji Muhammad Rashad al-Baksh rahmatullahi ta'ala alayhi zou komen en zal heel veel mensen begeleiden. Heel veel mensen begeleiden. Abul Faiz Muhammad Ihsan Mujaddidi heeft in zijn boek Rozatul Quyumiyya een hadith overgeleverd met hawala. Met hawala. Daarin staat dat Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam heeft gezegd dat Allah subhanahu wa ta'ala zal in het begin van de 11e eeuw een persoon sturen. Huwa noorun azimun. Deze persoon zal een grote noor zijn. Deze persoon zal een grote licht zijn. Deze persoon zal de harten van de mensen verlichten. Ismuhu ismi. Zijn naam zal net als mijn naam zijn. Deze persoon zal mijn naam dragen. En door zijn shafa'at, door het toedoen van deze persoon, zullen duizenden mensen die eigenlijk naar de Jahannam zouden gaan, die eigenlijk naar de hel zouden gaan, door zijn toedoen, zullen deze duizenden mensen allemaal naar de Jannat gaan. Naar de Jannat gaan. Hazrat Ikrami, in het begin van de 11e eeuw, welke in de hele 11e eeuw, islamitische jaartal, hele 11e eeuw, was er niemand anders wiens naam Mohammed was en die zoveel werk heeft verricht voor de islam. Wiens naam Mohammed was, die zoveel heeft gedaan voor de mensen. Wiens naam Mohammed was, die zoveel mensen heeft begeleid. Wiens naam Mohammed was, die zoveel mensen heeft geholpen. Niemand anders wiens naam Mohammed was dan Sayyid Haji Muhammad Rashad al-Baksh Qadiri rahmatullahi ta'ala. Niemand anders. En als wij verder gaan kijken, verschillende awliya-ikram, grote awliya-ikram, hebben ook voorspellingen gedaan. En zelfs de sardar van alle awliya. De koning van alle awliya, Huzur Ghaus Pak rahmatullahi ta'ala heeft ook voorspellingen gedaan voor de komst van Sayyid Haji Muhammad Rashad al-Baksh. Hazrat Sayyid Umar Baksh Rasul Nagri heeft in zijn boek geschreven dat Sayyid Saifuddin Abdul Wahab een keer in een kamer aan het zitten was. En Huzur Ghaus Pak was daar binnengekomen. Sahibzada Saab is de zoon. Sahibzada Saab die zag dat zijn vader Huzur Ghaus Pak binnen was gekomen. En die had een paar vragen gesteld aan Huzur Ghaus Pak over zijn toekomst. Huzur Ghaus Pak was stil en geen één mokar. Toen hij daar uitkwam, toen zei Huzur Ghaus Pak van, o zoon, niet verdrietig zijn. Subhanallah. O zoon, wees blij, niet verdrietig zijn. Waarom niet verdrietig zijn? In jouw silsila muridin zal er een Mohammed-namige persoon komen die jouw silsila verder zal verspreiden. Die jouw silsila verder zal brengen. Deze zoon was heel erg verbaasd. Sahibzada Saab was heel erg verbaasd. Die zei, ja Huzur, ik wil deze persoon zien. De persoon die nog gaat komen in mijn silsila muridin wil ik zien. Huzur Ghaus Pak zei van, o zoon, kijk naar jouw rechterkant. Sahibzada Saab keek naar zijn rechterkant en zag Mujaddid Azam Sayyid Haji Muhammad Rashad al-Baksh rahmatullahi ta'ala met zijn khalifa zitten. Toen Sahibzada Saab dit had gezien, was hij heel erg bereid geworden. En was hij gerustgesteld dat deze persoon in de silsila muridin van mijn silsila muridin zal komen. Zo ook verder in Sharif al-Tawarikh staat geschreven dat een keer een aantal khulafa aanwezig waren bij in het huis van Huzur Ghaus Pak. Zij zagen dat Huzur Ghaus Pak uit een kast opendeed en daar een koffer uithaalde. Huzur Ghaus Pak maakte dat koffer open, daar haalde hij nog een koffer uit. Hij maakte dat koffer weer open, daaruit haalde hij nog een koffer uit. Dat koffer maakte hij weer open en haalde hij iets eruit dat hij had gekust. En dan tegen zijn ogen had gedrijven. Ja? En daarna weer teruggezet in die koffers en dan veilig weer opgeworpen in de kast. Toen deze khulafa dit hadden gezien, waren ze heel erg verbaasd. Ze zeiden van, ja Huzur, wat is het zo dat zo speciaal is dat u heeft opgeborgen in deze kast? Wat is zo speciaal? Huzur Ghaus Pak zei van, dit is een donkere deken. Een donkere deken die mijn Jaddi Amjad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam heeft gebruikt. En door de mashaykh van mijn silsila bij mij terecht is gekomen. En dit zal door de silsila muridin van mij verder gaan. En zal deze donkere deken bij een Mohammed-namige persoon in Hindustan terechtkomen. En deze persoon zal heel veel voor de mensen doen en zal hele goede eigenschappen
Goede eigenschappen zal deze persoon hebben. Hadrat Ikrami, zo zijn er niet 1, niet 2, niet 3, maar meerdere voorspellingen die zijn gedaan voor Sayyid Haji Mohammed Rashid al-Baksh rahmatullahi ta'ala alayh. Maar ik heb heel weinig tijd, dus ik ga even verder. Voorspellingen. Voorspellingen. De vraag is waarom is er voorspellingen gedaan voor de komst van Sayyid Haji Mohammed Rashid al-Baksh. Waarom? Maar dat gaan we, deze vraag gaan we beantwoorden door te vragen van waarom wordt er überhaupt voorspellingen gedaan voor zulke personen? Of voorspellingen gedaan voor iets? Waarom? De antwoord op deze vraag is om de mensen erop aga te doen. De mensen erop bewust van te maken, de mensen erop te laten letten, de mensen erop aan te wijzen van wanneer deze persoon zal komen, volgt deze persoon. En waarom volgt deze persoon? Weer een vraag, waarom volgt deze persoon? Omdat deze persoon jullie op het goede pad zal leiden. Omdat deze persoon zelf op de shariat zal lopen en andere mensen ook en jullie ook op de shariat zal laten leiden. Tariqai ma, tariqai nabwi as. De manier van mij is net als de manier van Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Shachi shara Rasul di ghair shara se jhoothe. De enige echte ware manier is de weg van Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Is de shariat van Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alle andere aparte wegen, apart van de shariat zijn leugens. Dit heeft Sayyid Haji Mohammed Rashid al-Baksh rahmatullahi ta'ala alayh gezegd. En ik wil ook in het bijzijn van Huzur Qibla Shah Sahib zeggen dat er zijn op dit moment helaas een aantal mensen, groepen die verschillende praktijken verrichten die niet volgens de sharia zijn en zeggen dat dit een manier van Sayyid Rashid al-Baksh was. Dit is niet waar. Dat zijn leugens. Balke Sayyid Haji Mohammed Rashid al-Baksh rahmatullahi ta'ala alayh heeft zelfs altijd tegen zulke praktijken gewerkt die tegen de sharia van de Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dus als iemand zegt van dit is de manier van Sayyid Haji Mohammed Rashid al-Baksh rahmatullahi ta'ala alayh en dit is niet volgens de sharia, dan is deze persoon ontwetend of hij is aan het liegen. En als iemand zegt van dit is de weg van Sayyid Rashid al-Baksh en deze weg is volgens de sharia, dan kan het kloppen wat deze persoon zegt. Want Sayyid Haji Mohammed Rashid al-Baksh rahmatullahi ta'ala alayh heeft zijn hele leven zelfs volgens de manier van Aqaid Wa'alam sallallahu alayhi wa sallam. En na het verlaten van deze zahiri wereld hebben verschillende ulama, verschillende awliya over Sayyid Haji Mohammed Rashid al-Baksh rahmatullahi ta'ala alayh geschreven. Hazrat Mian Sahib rahmatullahi ta'ala alayh heeft Sayyid Haji Mohammed Rashid al-Baksh rahmatullahi ta'ala alayh als een doula beschreven, als een bruidegom heeft hij beschreven tussen de awliya. En zo zijn er ook verschillende geleerden, verschillende zelfs kafirs hebben over Sayyid Haji Mohammed Rashid al-Baksh rahmatullahi ta'ala alayh geschreven. En het is bekend dat Sayyid Haji Mohammed Rashid al-Baksh rahmatullahi ta'ala alayh meer dan 2 lakh, meer dan 200.000 hindoes tot de islam heeft laten bekeren. Dat is allemaal correct. Maar ik vraag u als nederlaat door de toedoen van Sayyid Haji Mohammed Rashid al-Baksh rahmatullahi ta'ala alayh 200.000 hindoes tot de islam zijn vertreden. Dan hoeveel moslims die op het slechte pad waren, zijn nu op het rechte pad terechtgekomen. Hoeveel mensen? Die zijn ontelbaar. Dat weet niemand. Dat weet ik niet, dat weet u niet. En staat niet in de boeken geschreven. Niemand heeft dat ooit op een boek kunnen schrijven. Dus Hazrat Ikrami, precies dit gebeurt er wanneer Allah subhanahu wa ta'ala iemand selecteert om een grote geestelijke koninkrijk te leiden. En mogen Allah subhanahu wa ta'ala ons allen de kracht geven om op de talimaat van Sayyid Haji Mohammed Rashid al-Baksh rahmatullahi ta'ala alayh amal te doen, te praktiseren. Ik dank u heel erg voor uw aandacht van ma'alina ila al-balagh.